De vos en de kat. Eens op een keer ontmoette de kat in het bos de heer Vos. En daar hij dacht, hij is zo slim, heeft ervaring en heeft wat te zeggen in de wereld, sprak hij hem vriendelijk toe. Goedendag, lieve heer Vos, en hoe gaat het en hoe staat het? Hoe maakt u het in deze dure tijd? De vos, hoogmoedig, bekeek de kat van top tot teen en wist geruime tijd niet of hij eigenlijk wel antwoord zou geven. Eindelijk zei hij: jij armzalige snorrenwasser, jij bontgevlekte zot, jij hongerlijder en muizenjager, wat bezielt je? Durf je te vragen hoe ik het maak? Wat heb je eigenlijk geleerd? Hoeveel kunsten ken je? Ik kan er maar één, antwoordde de kat bescheiden. Wat is dat dan voor een kunst? Vroeg de vos. Als de honden achter me aanzitten, dan kan ik een boom in en mezelf redden. Is dat alles? Zei de vos. Ik ben 100 kunstenmeester en ik heb bovendien nog een zak vol listen. Ik heb met je te doen, kom maar mee, ik zal je eens leren hoe je de honden ontloopt. Daar kwam een jager aan met 4 honden. De kat sprong behendig in een boom, tot in het topje, waar takken en bladeren hem geheel verborgen. Doe de zak om, riep de kat nog, maar de honden hadden de vos al gegrepen en beten zich vast. Zeg eens vos, riep de kat, nu blijf je met je 100 kunsten steken. Als je de boom in had gekund zoals ik, dan was het niet om je leven gegaan.